Voor een kleurrijk snuitje met de vastelovend vindt ze alles in onze schminkhoek. Wil ze net zo'n schoene basis op het snuitje als dat ik heb, dan gebruikt ze de prespowder met de flat top kabuki. Dit gebruikt ze dreugt, hoeft niet met water te knoddelen en dan krijgt ze een heel leuk resultaat. We hebben een grote schminkhoek in de winkel en ook heel weer workshops gegeven. En daar kunt ze zich voor opgeven via de website, of via de winkel, of via Facebook. En daar kunt ze veel van leren en dat is zeer interessant. Vandaag werd zijn eerste druppellied geroepen, de eerste prins van ons, van de druppeltjes. En ja, dat is het speciale eraan, ja, dat het voor de eerste keer is. Eigenlijk bestonden we officieel 3 jaar, maar ja, door corona hebben we het helaas moeten afzeggen. En nu zijn we gelukkig weer terug en kunnen we weer alles doen wat... De druppeltjes, dat is een vriendenclub? Ja, het is eigenlijk een... ja, moet ik even mijn compagnon erbij halen, als hij het niet erg vindt. Ja, nee, pak maar. We wachten gewoon wel, hè. Je kunt, ja. Ja, Wikipedia van... Is dat dus de Wikipedia van de druppeltjes eigenlijk dan, hè? Ja, wij hadden het even over het speciale wat er vanavond hier plaatsvindt, ja. En toen was mijn vraag van, zijn jullie ook een vriendengroep? Ja, eigenlijk is het allemaal ontstaan met een vriendengroep. Dat worden eerst 8 man. En er zijn eigenlijk steeds meer vrienden bijgekomen. Omdat ja, we hebben allemaal hetzelfde hart van vastelovend. En we hebben allemaal hetzelfde doel. En dat is de jeugd motiveren en stimuleren om meer dialecten gaan kallen, om meer vastelovend gaan veren. En dat is eigenlijk wie we allemaal bijeen zijn gekomen. Ja, maar jullie zijn eigenlijk een hele jonge groep, hè? Hebben ze in Weert ook nog carnavalsverenigingen met veel jongeren? Wel verenigingen die jongeren hebben, maar niet echt een vereniging die alleen maar uit jongeren besteedt. Ja. En wat maakt het dan eigenlijk voor u zo speciaal om juist als jongeren zo'n jongere carnavalsvereniging op te richten? Ja, wat is zo speciaal aan? Ik denk dat wij ook weten, of niet? Alles. Ja. Nou, ik heb net begrepen, het was een vriendenclub. Ja. Maar die vriendenclub die deed meer als alleen maar carnaval organiseren, dacht ik. Hè? Als ik op de website heb, wat deden jullie nog meer? We hebben eigenlijk ook allemaal themafeestjes, dus waar je een beetje voor het après-ski feest. We hebben een kerstspelen gehad vorig jaar. En ook gewoon zomerfeestjes, een beetje van die Latino feestjes, voor echt Spaanse mix en zo. Dat we allemaal soorten mensen betrekken. Dat ook allemaal soorten mensen mee kunnen gewoon in het feestje. Ja, en toen dachten jullie eigenlijk, in Weert ontbreekt er nog één ding. Ja, dat moest ik wel weten, hè? Oh, zeker, dat is een jeugdvereniging, of ja, een jonge vereniging organiseren. En hebben jullie nu ook plannen voor die carnavalsdagen? Ja, we hebben een nieuw programma, dat zit op onze Facebookpagina en op onze Instagram. En dat is, ja, volgende week hebben we een wagenbouwersfeest, dat is voor echt alle opdrachtdeelnemers van Weert en omstreken. En we hebben nog een glowpart, een glow in the dark, dus er wordt de hele zaal omgetoverd tot een glow in the dark gebied. En dat is dan echt voor de echt nog jongeren. Dat is echt voor de wichter van Luik en van Weert Oost. Ja, en straks natuurlijk ook met in de grote optocht van Weert? Dat nog net niet, maar wel hier op Luik. Daar doen we wel mee. Ja. Nou, ik ben eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig wat er dadelijk steeds gebeuren. Maar we moeten nog even wachten, heb ik begrepen. Ja. Wacht nog een 10 minuutjes en dan zie je vanzelf hoe net onze vuurganger voor het seizoen zit. En ik kan ook zeggen, dat kan kallen weer Brugman, dus dat komt helemaal goed. Nou, laten we ons dadelijk verrassen. Ja? Zijn wij te gast in Weert vanavond voor een hele belangrijke gebeurtenis. Het uitroepen voor de eerste prins van de druppeltjes. En dan zien we prins Frank, de eerste van de pinmakers in Nederweert. Wat duidt hij? Wat doet hij? Ja, ik ben natuurlijk hartstikke benieuwd wie mee de nou prins werd. En dan hebben we de druppeltjes in bij ons neven gekomen bij mijn uitroeping. Van de week bij mijn receptie, ja, dat kun je toch niet maken om zo'n jonge ploeg een herder erin te steken en er ook aan te zijn. Dat is kei chic, daarom zijn we hier. Wel, dit keer met een kleine delegatie, maar goed, dat maakt de sfeer niet minder. Hè. Maar ik ben ook de eerste, ja, ben wel de 47e prins bij Nederweert. Maar nog steeds de eerste Frank, dus dat is wel, vond ik wel leuk. En toen kreeg ik natuurlijk dit jaar een telefoontje van, hey Frank, wil je bij ons prins worden? Nee, schutter, hoe is dat gegaan? Vorig jaar al. Vorig jaar al. 14 maanden geleden, of inmiddels 15 maanden geleden werd ik gebeld inderdaad, dat was corona. En toen werd ik gevraagd of ik prins zou worden in 2022.
ja, corona, dat goed wat goed aan het eten. Toen is heb ik een jaar met de mond moeten gooien. En Wie duist dat in een jaar die in de mond houden? Nou ja, ik werk bij een bank. En bij je bankgeheim, zorgplicht. Dus je moet al heel veel dingen stil houden, dus ja, dit kan er wel bij. En dan hebben we een heel schoon club, waar ik de vragen om een adjudant en een vrullie. Dus toch kan ik wel vrij mee communiceren, dus daar kun je wel een beetje kwijt. Maar ja, het wordt af en toe wel pittig, dat klopt ja. En dan kijkt ze nu natuurlijk ook echt uit in februari naar de carnaval, hè? Zeker, ja, ik vind alles wel schoon. Dit is gewoon machtig om mee te maken. Zeker met de groep zelf, mijn wichters en ook kijk voor de tiek en het carnaval weer en dat vind ik het leuker ervan. Want ja, het gaat toch een beetje allemaal een beetje minder, hè. De jeugd die heeft allemaal andere leuke activiteiten te doen, menen ze. Dus ik wil het carnaval toch wel erin houden, was er nooit erin houden. Ja. En nu heeft iedere prins eigenlijk altijd een spreuk, hè? En wat is nu de spreuk van prins Frank ten eerste? Ja, dan moet ik een klein beetje toelichten, want ik handbal al meer dan 30 jaar. En met deze dag giet dat natuurlijk niet. Dus mijn spreuk is, met deze dag geen bal in de hand, maar samen feesten in het binnenland. Alaaf! Natuurlijk, natuurlijk. Je hebt een hele fijne hoed op, met een grote bril erop. Wie komt je aan? Leuk hè? Nou, onze dochter die deed regelmatig met Elfia in Arsen in de kasteeltuinen. En aangezien ik mijn eigen carnavalspullen opgeruimd heb, heb ik die van mijn dochter geleend. Dus vandaar dat ik dus deze mijn countryhoed met een leuke bril heb. En geen dag bij het uitroepen van de eerste prins, dan moet ik bij je aanwezig zijn. Onze kleinzoon doet hij ook met bij de Raad van Elf, dus we moeten wel ons gezicht laten kijken. Hè. Nou, wat vind je ervan? Nou, zo'n jongen zo bij elkaar geroepen en dan eigenlijk een carnavalsvereniging oprichten? Ik vind het helemaal geweldig. We hebben vroeger ook altijd op Boshoven gewoond en hebben altijd met de optocht met gedaan. En ja, nu is er geen optocht meer, maar we willen hier toch wel bij zijn. Ik vind het wel heel leuk. We genieten ervan. Dat is belangrijk, hè? Geniet ervan. Doen we. Treffen wij hier vanavond ook de prins van de Beest. Zeg ik dat goed? Van de Beesterbol, ja. Van de Beesterbollen. En waar ligt dat ergens in Wiert? Want ja, ik ben niet van Wiert. Op een beest. Biest? Op een beest. Ah, kijk, nu weet ik waar dat ik... Stiel ligt. Ja, nu weet ik ook waar dat ik ongeveer ja, moet zijn, ja. Wat vinden jullie van het initiatief van deze jonge groep? Leuk. Hebben ze goed gedaan. Het is gewoon een groep wat ja, eigenlijk helemaal gaat beginnen als vastelovensvereniging. En dat doen ze goed, vind ik. Want er is een andere vereniging hier gezeten. Wat daarmee is, maakt ook niks uit, dat weet ik ook niet. Maar wie dat nu gewoon doen, super. Vind ik leuk wie ze dat doen. Ja. Maar laten we even gaan naar de uitroping van Dick als prins. Hoe ging dat? Goed, ik heb er lang op moeten wachten, 1,5 jaar. En afgelopen zaterdag was de dag door. Ja, 1,5 jaar. Hoe hield ze dat 1,5 jaar stil? Dat ging op zich wel makkelijk. Ja. Uiteindelijk ga je andere dingen doen. Ga je op vakantie, zomervakantie, dat komt tussendoor, dat komt tussendoor. Dus daar zie je er niet meer aan het denken. En dan, een paar maanden van tevoren, je dat weer beginnen met dingen regelen. En afgelopen zaterdag was de dag. Goeie spanning uit. Ja, ook heel veel mensen aanwezig. Ja, de zaal was knoepvol. Ja. Ja, en ik moet ook aan alle prinsen vragen natuurlijk, wat is de spreuk van de prins? Mijn devies is, met deze dag, moet je mijn pielen aan de kant en ga ik samen met jullie feesten in het vastelovensland. Alaaf. Alaaf. Dan heb ik nog één hele brandende vraag. Je hebt oranje schoenen aan. Waar komt dat vandaan? Ik zit bij de voetbalvereniging van SV Loor in Wiert. Dat is oranje-zwart, dat hebben die als clubkleuren. En ik ben een keer in de kantine ben ik dan een dag prins geweest. En toen had ik ook alles oranje aan, dus het oranje-zwart heb ik erin gegooid. Dat is de bedoeling van de schoen en het strikje. Dan heb ik eigenlijk al heel veel gezien in carnavalsland, maar dit, wat betekent dat? Ik ben ceremoniemeester van de vastelovensvereniging VV Vreugevlaat. Dus ik zal voorop gewoon bij een receptie en dan zal ik eigenlijk de vastelovensvereniging het podium ophalen en zorgen dat iedereen in een goede formatie loopt eigenlijk. Wij zitten op de Oelemerge in Wiert en zien ook een kroeg
heen en weertje op Oelemerens. En in 2011 is vastelovensvereniging Vreugde-Vlaat ontstangen door de eigenaar van de café eigenlijk. En sinds 2019, 2020 ben ik bij de vereniging gekomen. En dit jaar is het eerste jaar dat ik als ceremoniemeester voorop mag gaan bij de vereniging. Is dat niet nu zo'n beetje saai ceremoniemeester? Want dan mogen ze eigenlijk niet drinken, hè? Dan moest al die verenigingen op de bühne roepen. Lijkt me toch niet zo gezellig. Als we naar een receptie toe gaan van een andere vereniging, dan moet ik wel drinken. Alleen ik moet er echt op letten dat ik niet te veel drink. En dat ik gewoon wel een beetje onder rand blijf van wat ik moet drinken. En onze eigen receptie, dan help ik eigenlijk onze vorst met alles rondom onze eigen receptie eigenlijk. Ja, als je te veel hebt gedronken en de wits niet meer wem op de bühne komt, dan is het foute boel. Ja, dan is het zeker foute boel en dan is ze ook eigenlijk geen ceremoniemeester waardig. En dan gaan ze op zoek naar een zanger die het wel kan doen. Super gasten met een gesprek met Koen Dutke. Van wie moeten we het tegenstander weren van die twee geesten en ook kunnen winnen van de twee geesten. Ja, zeg heren, dat zien jullie een beetje slim te kijken. Hey, jij! Geen hoe zie je de prinsen toen in lastig, hè? Ja, we moeten... Heb je er wel verstand van? We moeten toch een hottie hebben. Mensen, mogen genoeg een applaus voor Dennis Heijmans. Ik wil zeggen, Dennis is mijn tweede adjudant, maar ook mijn beste kameraad. Ik zei, ik heb zo'n heel chic jasje aan en een mooie hoed op. Ook bij de prinsuitroping. Nu hebben we net wel even op de bühne gezien, dat wordt de nieuwe prins, maar kent jij de prins? Nee, ik ken hem niet. Nee. Sorry, maar dat zijn allemaal jong mannen. Hè. Dat zijn weer. Dat is sowieso niet weten. Ja, dus je bent eigenlijk net zo benieuwd wem dat het is eigenlijk. Dat zijn we vrij. Maar ik loop even achter langs. En dan weet jij wem de nieuwe prins is? Nee, ook niet, want ik kom wel eerder jaar in het dood. Ja. Maar dit is een nieuwe vastelovensvereniging. De knuppeltjes of de druppeltjes. En die hebben dit jaar voor de eerste keer in de prins uitgeroepen van de vereniging. Maar het is een complete nieuwe vereniging op Luukie. Ja. We hebben de zweeluren ook op Luukie, maar die zijn een rust in je vereniging. Ja. En dus ja, vorig jaar de eerste caféprins ben ik ook gewoon kijken. Ja, daar was dan eigenaar van maar dat maakt niks uit. Nou, deze moet, ik weet het niet, ik ben benieuwd met Wim Dus. Ja, dan ben je eigenlijk zo'n beetje een ervaringsdeskundige in Leuken. Ja, wij zijn altijd met, ik heb 15 jaar metgelopen op een optocht van Leuken. En
Mijn moeder ook, dat is dan Graatje. Ik ben Polleke, Graatje naar Polleke. Hebben we 15 jaar ongeveer heet een optocht op Nuken gelopen. Ja, en dan heb je natuurlijk altijd verkleed, hè? Ja, natuurlijk. We horen militairen. Hoi militairen. Altijd? Ja, altijd ieder jaar was dat vaste pakje wat van aanhalen. En dan ieder jaar, ja, we proberen een motto te vingen. Ja, en dan ook zo'n kanon bij je zo? Nee, we liepen met de tweeën. En wij nog geen muziek bezig of niks. We liepen achter de muziek aan. Ja, jij wordt niet van het grof geschud. Nee. We liepen met de tweeën. We zijn met veren begooid en op een deur liepen we nog met tweeën. En dan heb ik gewoon nog een paar jaar alleen gelopen. Met mijn collega moest werken. Ja. Ik kreeg geen vrij. En dit jaar? Ja, maar ik heb gedaan wachten wat we gaan doen. Ik heb hem al een beetje gepoeld. Ja. Ik weet niet wat ik ga doen dus. Ja, maar wel wat met militairen dan, hè? Ja, weer nog weer een Polleke en een Graatje. Ja. Hey, want dat is de ene keer 11 voor. Hebben we de buttons laten maken, of zelf gemaakt, en hoes. Dus, dus een echte waslovend kijk. Ja, en wat een creatie het wordt dit jaar is nog niet bekend. Daar moeten we nog even nadenken. Ja, dat moeten we nog in een vergadering gooien. Ja, dat is, vrijdags is het idee er, zaterdags wordt het gemaakt. Nee, we zitten toch al een paar weken van tevoren. Dan hebben we toch stilletjes aan een beetje aan het lobbyen dan, als dat het gaat. Kijk, want ik ben met pensioen, dus ik kan gewoon wat ik wil. Maar Gerard moet nog werken. Hè. Kijk, ik ben nog niet, hij is nog niet zo goed. Hè. Hij moet nog 2 jaar en dan is hij klaar. Nog 2 jaar. Nog 2 jaar? En dan die 2 jaar kunnen ze al dagen een optocht lopen. Dan kunnen al dagen een optocht lopen, ja. Dan kunnen ze al dagen een optocht lopen, ja. Laat hem nog smaken, hè. En voor de optocht al af, hè. Hola, hey, bedankt. Ik zit met een lekker pilsje in de hand, de vorst van? Van de Kraskrijen. En de vereniging van 2019 opgericht. Ook van Weert? Ook van Weert, ja. Dat klopt. Heb ik samen met een kameraad van mij en een vrouw hebben we dat opgericht. Wij komen van een andere vereniging af, maar die vereniging blijft hangen in het verleden. En we zingen de jeugd hebben de toekomst. En wij gedacht, we pakken de jeugd bij. En dat werkt echt? Ja, want de wichter van de leden, zeg maar, die hebben ook een pak gezet. Die hebben een medaille gekregen van ons en die hebben een eindewand, die zit er toevallig achter. Een kostuum met logo achterop. Wat duidt de vorst zoal met die carnavalsdagen? De vereniging bijsteunen. Dat doen we. En het was rond vieren natuurlijk. En nog eerder een gewoon. En dat bevelt wel, met een pilsje in de hand. Ja, dat bevelt je altijd, ja. Met de motor in. Al af, zou ik zeggen. Ja. Dat klopt. Dan verder met de steek. Ja. Salut. Pieter, met de veren. Nou, ik ben een beetje lang, dus ik zal even een beetje zoeken door het halen. Ik zal een beetje door de kneden, want anders kriet je net op. En cinnamon. Dan zullen we nog even een chique stapte voor ons prins. Niet verlezen, ik zou staan van. Ja, dat weet ik. Heel afgesproken als het even lees, dan betaalt je een zaad. Een vaat bedoel ik. Oh, zaad wegen we nog van. Hier zit er dan terug, Prins Stijn de Eerste! Ja, dat is dan eigenlijk zover. Hè? En maar ja. Nu ben ik nog weinig. Ja. Ik ben Prins Stijn de Eerste, in het echt heilig Stijn van Hunsel. Ik ben 18 jaar. Ik ben geboren in Martinez, in de stad. En ik woon nu op Bosven, dat is Parman. En dat ik ook een groet ben op mijn adjudanten Dennis en James. En ook vooral mijn raad van 11 en het bestuur. Salut.
is toch wel een verrassing, of niet? Zeker weten. Ja? Je toest niks verteld. Nee, niks, ik weet er niks van. Hij heeft heel goed. Het is heel hard hier, maar hij heeft het heel goed geheim gehouden. Absoluut zeker, ja, zeker weten van wel, ja. Ja. Ik had op een gegeven moment een vermoeden door Facebook. Dat ik op een gegeven moment zag van de druppeltjes die gingen bij Jonas en de Prins uitroepen. Toen zag ik tegen mijn mensen, ik zei, dat kost misschien Stijn wel eens zien. Helemaal niks van wijzen naartoe, hè. Maar het is wel heel erg leuk. Op Prins Stijn, en het rijdt maar Wiert! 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 Dan wil ik nog een keer echt leuk. Ja, dat maakt ze natuurlijk maar één keer met hè. Zeker weten. Heel goed applaus. En nu nog die feestdagen, hè. Ja, zeker weten. Maar je bent niet alleen, langs zich zit nog oma geloof ik, hè? Ja, oma. Ik probeer even bij je langs te komen, hè. Dat is oma en dat is oma, of wie zit dat nu? Ja, dat is allebei oma. Allebei oma? Ja. Ik heb me ook een beetje verrast vanavond. Helemaal niet. Johan is al seizoen, heeft niks gezegd. Jij wist het wel dan? Ik wist het niet, maar ik dacht het. En ik dacht het, en dat ik per ongeluk ergens achter wil gekomen. Ja. Anders zou je het niet weten, maar ik ga er niet in van. Dat is toch leuk. Maar jij ook dezelfde packs gedaan als wie zo op een beest bij de beest van Bollen zich geweest. Ja, en dan moet je dus dit jaar wel carnaval vieren, hè? Wat? Dan zult je dus dit jaar wel carnaval gaan vieren. Nou, ik denk het niet. Nee? Moeilijk met lopen. Oh ja. Maar wel kijken dan? Ja, zeker weten. Naar de optocht? Naar de optocht, ja. Dat gewoon weer, hè? Ja. En wanneer is de optocht? Probleem dan? Wanneer is hij de optocht? Geen idee. Ik weet er niks van. Nee. Ik weet er niks van. Weet je wanneer de optocht is? Welke? Nee. Ja? Mergen. Wanneer? Mergen toch? Mergen al? Ja. Mergen is de optocht al. Nee. Ja, ik weet het niet. Wat doen ze wel? Mergen. Ja? Moezel, wij worden op Moezel. Oh ja. Maar we zien nu de moezel, hè? Nee. Oh, we zitten hem dooien. Met een vonk en een snaar en een knal vuur zich overal. Zo net als eerste prins uitgeroepen van de druppeltjes, Prins Stijn de Eerste. Hoe was dat voor een ervaring? Ja, niet normaal. Ik voel me echt zo vereerd om als eerste te zijn van de druppeltjes. Ja, dat is gewoon iemand, niks wat mij iemand nog af kan pakken. Er moest het bijna 3 jaar stilhouden, hebben ze gezegd. Hè? Hoe is dat gelukt? Ja, vooral stilhouden en tegen andere mensen zeggen, ja, ik denk dat het iemand anders is. En dan gewoon stilhouden, ja, meer kan ik er niet over zeggen eigenlijk. En dan is het eindelijk zover, hè? Vrijdag de 13e januari, ook nog de 13e op een vrijdag. En dan sta je eigenlijk op de bühne en wat gaat er dan door de heen? Ja, zoveel adrenaline en zenuwen. En toen het eindelijk voorbij was, toen dacht ik zo van, ja, dit gaat wel echt iets goeds worden. We hebben heel veel recepties langs te gaan. En 17 februari, dan hebben we ook hier de receptie van de druppeltjes van mij. En ja, dan hopen we iedereen heel graag terug te zien. 2 adjudanten, hè? En wat is de taak voor de adjudant? Ja, gewoon meelopen met de prins en ervoor zorgen dat hij niet te veel drinkt, maar ook ondersteunen. En nog een adjudant, hè? 2 adjudanten. Ik was een beetje verrast als adjudant. Ja, het is een geweldig avontuur en we gaan er een groot feest van maken. Ja, maar het is wel spannend. Spannend? Nou, dat viel wel mee. Het is wel een avontuur. Heel erg leuk. Tot slot nog even hè, de spreuk van de prins. De spreuk is, met de vonk, de snor en de knal, vier zich overal. Alaf! Alaf! Share
Heb ze een outfit nog niet bij? Wij zijn 7 dagen per week open, dus bij ons slaagt ze altijd. Baby's, peuters, kleuters, van jong tot oud, van 0 tot 100, kind ze bij ons terecht. We hebben heel veel schmink, van penseel tot festivalglitters, van kleurtjes tot schabloontjes. U kunt bij ons overal voor terecht. We organiseren diverse schminkworkshops. Kijk voor de goede data op onze Facebookpagina. We hebben heel veel keuze in kleier en natuurlijk kan ze alles bij ons passen. Je steekt me veel beter. Dit is zo schoon.